أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. De slag van de gracht werd besproken in de vorige preek over hoe vanwege het verraad en de wrok van de Joden van Khaybar een leger van ongelovigen werd verzameld om de moslims aan te vallen en uit te roeien. Verdere details met betrekking tot dit zijn op de volgende wijze in de geschiedenis vastgelegd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde Sulayt en Sufyan bin Auf Aslami om nieuws over deze legers te brengen. En dus gingen ze allebei. Ze bereikten een plaats genaamd Baida, een open veld gelegen tussen Mekka en Medina, een stukje verder dan Dhul Halafa, dat op een afstand van 6 tot 7 mijl van Medina ligt. Hoe dan ook, de cavalerie van Abu Sufyan keerde zich naar hen toe, toen ze Baida bereikten. De vijand merkte hen op en beiden stierven de marteldood tijdens de strijd. Ze werden beiden naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gebracht en werden in hetzelfde graf begraven. Er wordt vermeld dat toen besloten werd om de gracht te graven, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op zijn paard reed en ook enkele muhajirin en ansar vergezelden hem. Vervolgens zocht de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar een geschikte plek waar het leger zijn kamp kon opslaan. Als zodanig vond hij het meest passend om de berg Salah achter zich te hebben en om een gracht te graven die zich uitstrekte van Mezaz tot Zobab, helemaal tot aan Ratij. Mezaz was een plaats in Medina gelegen nabij de berg Salah. Zobab was de naam van de berg nabij Medina. Ratij was een van de forten van Medina, een Joods fort. Er wordt ook gezegd Moslims hadden verschillende graafwerktuigen geleend van de Banu Qurayza, zoals schoppen en grote bijlen enzovoort. Bovendien had de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het graven van elke zijde van de greppel aan een specifieke stam toegewezen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had de metgezellen in groepen van 10 verdeeld en hen werd een gebied van ongeveer 40 meter toegewezen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nam ook persoonlijk deel aan het graven en droeg het zand op zijn rug, tot de mate dat zijn rug en buik vuil werden. De moslims die hun deel hadden gegraven, zouden anderen helpen, totdat de gracht voltooid was. Het was niet zo dat als ze 1 taak hadden voltooid, ze gingen zitten. Integendeel, ze gingen hun medemensen helpen. Er bleef geen enkele moslim achter bij het graven van de gracht. Als Hazrat Abu Bakr en Hazrat Omar geen manden konden vinden, stopten ze het zand in hun kleren. Ze zouden het zand laden in de stof die beschikbaar was en het vervoeren. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft dit ook gedetailleerd beschreven. Hij zegt: het was moeilijk voor zo'n groot leger om zijn bewegingen geheim te houden. En dan was het intelligentiesysteem van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook heel goed georganiseerd. Daarom, het leger van de Quraysh had Mekka net verlaten.
Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het nieuws ontving, waarop hij de metgezellen verzamelde en advies zocht in dit verband. In deze overlegvergadering was een oprechte metgezel uit Iran, genaamd Salman, de Perzische. Hij was ook aanwezig, sinds Salman kennis had van niet-Arabische oorlogsstrategieën. Dat wil zeggen dat hij bekend was met de oorlogsvoering van de niet-Arabieren. Hij stelde voor dat er een lange en brede gracht gegraven moet worden rond dat deel van Medina dat onbeveiligd was, om zichzelf te verdedigen. Het idee van een gracht was een nieuw concept voor de Arabieren, maar bij het horen dat deze methode van oorlogvoering over het algemeen wijd verbreid was onder de niet-Arabische wereld, accepteerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit voorstel. In de vorige preek werd er vermeld dat Allah de Almachtige hem ook had geïnformeerd dat dit de juiste strategie was. In ieder geval schrijft hij: de stad Medina was in zekere zin op 3 fronten veilig, door de muren van een aaneengesloten opeenvolging van huizen, dikke bomen en grote rotsen. Deze fronten waren beschermd voor een plotselinge aanval door het leger van de Quraysh. Het was alleen van de voorkant richting Syrië dat de vijand Medina zou kunnen aanvallen. Om deze reden heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opgedragen dat er een gracht gegraven wordt langs de onbeschermde kant van Medina. Onder zijn eigen toezicht liet de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de lijnen van de gracht uittekenen en verdeelde de gracht in segmenten van elk 15 voet, waarna hij dit werk verdeelde over groepen van 10 metgezellen. Bij de verdeling van deze segmenten ontstond er een vriendschappelijk debat wat betreft tot welke groep Salman de Perzische zou gerekend worden. Ze wilden allemaal Salman in hun groep. Zou hij tot de Muhajirin gerekend worden? Of zou hij, omdat hij in Medina aankwam voor de komst van de islam, als een deel van de Ansar worden beschouwd? Aangezien Salman de grondlegger van dit idee was en ondanks zijn grote leeftijd een actieve en sterke man was, wilden beide groepen hem bij zich voegen. Uiteindelijk werd dit meningsverschil gepresenteerd voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Nadat hij de argumenten van beide partijen had gehoord, hij luisterde naar de argumenten die beiden naar voren brachten. Hij glimlachte en zei: Salman behoort niet tot een van deze partijen. Integendeel, Salman moet tot mijn familieleden gerekend worden. Vanaf dat moment kreeg Salman de eer om bekend te staan als een familielid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Nadat het plan om een gracht te graven was afgerond, kwamen de metgezellen het slagveld op gekleed als arbeiders. Het opgravingswerk was geen gemakkelijke taak. En toen was het koude seizoen ook in volle gang, waardoor de metgezellen zware ontberingen moesten doorstaan. Bovendien, aangezien alle andere zaken stil kwamen te liggen, werden de mensen die dagelijks hun brood verdienden en er waren veel van zulke mensen onder de metgezellen. Ze deden hun dagelijkse werk om geld te verdienen en te eten. Ze werden gedwongen om ook de tegenspoed van honger en uithongering te ondergaan. Bovendien, omdat de metgezellen geen dienaren en slaven hadden, moesten ze allemaal met hun eigen handen werken. Binnen deze groepen van 10 was er een verdere werkverdeling, waar bepaalde mannen zouden graven en anderen zouden deze uitgegraven aarde en stenen in manden vullen, op hun schouders dragen en weggooien. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bracht het grootste deel van zijn tijd door bij de gracht en hielp de metgezellen vaak bij het graven en vervoeren van de aarde. Om de moed van de metgezellen hoog te houden, terwijl ze aan het graven waren, werden er poëtische coupletten aan hen voorgedragen. In dit verband is vastgelegd, zoals overgeleverd door Sahal bin Saad, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam naar ons toe, terwijl we de gracht aan het graven waren, en de aarde op onze schouders verplaatsten.
Toen hij ons in deze staat van moeite en honger zag, zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: dat, o Allah, het ware leven is alleen dat van het hiernamaals. Vergeef daarom de helpers, de Ansar van Medina en de Muhajirin, de emigranten van Mekka. Toen zij dit hoorden, antwoordden de gerespecteerde metgezellen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zeiden: wij behoren tot degenen die de eed van trouw hebben afgelegd om te strijden door de jihad zolang we leven. Hazrat Bara bin Azib vertelt dat op de dag van de slag van de gracht zag ik de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aarde oprapen, in de mate dat de witheid van zijn gezegende buik werd verborgen door het vuil. Ik hoorde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit couplet van Ibn Rawaha reciteren. Onze Heer, als wij uw milddadigheid niet hadden, zouden we niet geleid worden, en wij zouden niet in staat zijn om liefdadigheid te geven of u te aanbidden. Dus, o onze Heer, u heeft ons tot dit stadium gebracht, schenk dan ook troost aan ons hart in deze tijd van nood. En als we tegenover de vijand staan, maak dan onze stappen stevig. Je weet heel goed dat deze mensen ons aanvallen op een onderdrukkende en tyrannieke manier, en dat het hun bedoeling is ons van ons geloof af te brengen. Maar, onze Heer, door uw zegeningen bevinden we ons in zo'n toestand, dat wanneer zij van plan zijn ons van ons geloof te beroven, dan slaan we van verre toe tegen hun complotten en weigeren om in hun wanorde te trappen. Dan zou hij zijn stem luider laten klinken op de woorden: wij weigeren, wij weigeren. Volgens een overlevering, bij het beëindigen van het couplet, zou de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de woorden verlengen. Niettemin was het graven van de gracht een fysiek zware taak, en net als de andere metgezellen was de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook aanwezig om de gracht te graven. Soms hanteerde hij de houweel en andere keren verzamelde hij het vuil met een schop en soms droeg hij het vuil in emmers. Op een dag werd de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam extreem vermoeid, dus ging hij zitten. Toen leunde hij tegen een rots aan zijn linkerhand en viel in slaap. Hazrat Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu en Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu stonden naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en hielden mensen tegen om langs de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te gaan, zodat ze hem niet wakker maakten. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam na enige tijd wakker werd, stond hij snel op en zei: waarom heb je me niet wakker gemaakt? Ik sliep, waarom heb je me niet wakker gemaakt? Toen pakte hij een grote bijl en begon op de grond te slaan. Dat wil zeggen, hij begon te werken. Dankzij de gezegende gebeden en deelname van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vergaten de metgezellen bijna hoe belastend hun taak was. Enerzijds reciteerden ze waardige poëzie en anderzijds wisselden ze luchtige humor uit. En dus op een keer viel Hazrat Zaid bin Thabit, die een jonge man was, in slaap in de gracht die hij aan het graven was. Een van zijn vrienden nam grappend de graafuitrusting van Zaid mee, zodat hij, toen hij wakker werd, zich zorgen maakte omdat hij het niet zou vinden. Ondertussen genoten zijn collega's van de verwarring van hun vriend. Toen de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam hiervan hoorde, zei hij: jonge man, je bent zo diep in slaap gevallen dat je je niet eens realiseerde wat er met je apparatuur was gebeurd. Eén overlevering vermeldt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam persoonlijk naar Zaid ging, glimlachte en zei: o jij diepe slaper. Zo heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook dit soort grappen op intelligente wijze rechtgezet door te vragen: weet iemand waar Zaid's spullen zijn? Eén persoon antwoordde: o boodschapper, ik heb het, en ik was degene die het nam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei:
Men moet een medemoslim niet ongerust maken door zijn apparatuur en gereedschap op deze manier te nemen. Dankzij de constante inzet van de metgezellen en de gezegende gebeden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was de gracht eindelijk klaar. Nadat ze de gracht hadden gegraven, versterkten de moslims deze. Over ongeveer hoeveel tijd er nodig was om de gracht te graven, bestaan er overleveringen die zeggen dat het 6 dagen, 10 dagen, 15 dagen, 20 dagen en zelfs een maand duurde. Dit is wat vertellers hebben overgebracht. De grotere overeenstemming onder geleerden is op 15 dagen en 1 maand. De lengte van deze gracht was ongeveer 6000 meter of ongeveer 3,5 mijl. De breedte was ongeveer 9 L en de diepte 7 L. 1 L is normaal gesproken ongeveer 45 centimeter lang. De gracht was dus 4 tot 4,5 meter breed en 3 tot 3,5 meter diep. Deze lange en brede gracht bleef eeuwenlang bestaan, tot erosie door de regelmatige waterstroom, binnenstromend vanuit de vallei van Bhutan, het uiteindelijk heeft weggevaagd. Bhutan is een van de 3 beroemde valleien van Medina. De andere 2 zijn de vallei van Aqiq en Kena. Delen van de gracht waren door de mensen opgevuld, zodat ze gemakkelijker door de omgeving konden navigeren, en de rest werd gevuld met de afvloeiing van de waterstroom van de vallei van Manda. Afvloeiing verwijst naar de stroming van een mengsel van water en vuil dat ontstaat door regenval en zich ophoopt op een bepaalde plek. De beroemde geschiedschrijver van Medina uit de 6e eeuw, Hafiz ibn Najjar, schrijft: wat de gracht betreft, die bestaat nog steeds in onze tijd, hoewel het nu de vorm van een beek heeft aangenomen. Zijn muren zijn op veel plaatsen ingestort. En er groeien een groot aantal dadelpalmen in. Een historicus uit de 9e eeuw schrijft: vandaag de dag is er niets meer over van die gracht. Deze gracht bleef 600 jaar bestaan. Maar in de 9e eeuw schrijft hij dat er geen teken van is. Hij zegt: behalve dat de locatie bekend is aan de hand van het riviertje dat een deel van de vallei van Bhutan vormt, die nog steeds op die plaats stroomt. Er staat geschreven dat, ondanks het feit dat er een sfeer van angst en bezorgdheid in Medina heerste, verzonnen de hypocrieten excuses om steeds weer terug te keren naar hun woningen en huizen. Maar de algehele passie en ijver van de metgezellen was een lust voor het oog. Vrouwen en kinderen werkten samen met hen en gaven hen volledige steun. Zelfs in dit gevaarlijke moment toonden de vrouwen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heldendaden door dapper naast hem te staan. Omdat de gracht buiten Medina werd gegraven en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam daar het grootste deel van zijn tijd doorbracht, werden de vrouwen en kinderen van Medina overgebracht naar een veilig fort. Om deze reden zou Hazrat Aisha komen en met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam blijven voor een paar dagen. En dan zou Hazrat Salama komen en blijven, waarna Hazrat Zainab een paar dagen zou blijven. De rest van de nobele vrouwen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam waren in de forten van Banu Haritha. Sommigen zeiden dat de vrouwen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in het fort Nasr van de Banu Zuraq waren. En sommigen zeiden dat de vrouwen in fort Fare waren. Er zijn verschillende overleveringen. Fort Fare was het fort in Medina van Hazrat Hassan bin Thabit. Tijdens het graven van de gracht wordt melding gemaakt van bepaalde wonderen. Er was een rots tussen hen die niet brak. In de overleveringen wordt vermeld dat bij het graven van de gracht ze op moeilijk rotsachtig terrein terechtkwamen. Ondanks al hun inspanningen konden de metgezellen er niet doorheen graven. Uiteindelijk kwamen ze bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en vertelden hem over hun benarde situatie. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam pakte een houweel en sloeg op het gebied, dat onmiddellijk zacht werd als zand. In één overlevering is het vastgelegd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om water vroeg en zijn speeksel erin deed. Vervolgens bad hij tot Allah de Almachtige, waarna het water op het rotsachtige terrein werd gegoten. Sommige van de aanwezige metgezellen zeiden bij hem die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met de waarheid heeft gezonden: zodra het water de grond raakte, werd het zacht als zand.
Dit is een ander incident. En het incident waarbij er blijde tijdingen werden gegeven, verwijzend naar bepaalde koningen, is een ander incident. Het eerste incident was toen hij het water goot. De andere is waar hem blijde tijdingen werden gegeven over de toekomstige gebeurtenissen met betrekking tot bepaalde koningen. Hierover staat geschreven dat op een keer Hazrat Salman Farsi een steen niet kon breken. Hierop nam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de houweel van Hazrat Salman over en sloeg op de rots. Er was een vonkje licht en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam riep uit: Allahu Akbar, Allah is de grootste. De metgezellen die in de buurt stonden zeiden ook Allahu Akbar en een deel van de rots brak. Vervolgens sloeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam er een tweede keer op en er kwam een lichtflits uit. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei Allahu Akbar en een andere deel van de rots brak. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam sloeg toen voor de derde keer op de rots en het resterende deel van de rots brak ook. Er kwam weer een vonkje licht uit en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei Allahu Akbar. De metgezellen herhaalden elke keer Allahu Akbar. Hazrat Salman Farsi radiyallahu ta'ala anhu stond in de buurt en zei: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, elke keer dat je op de rots sloeg, kwam er een lichtflits uit en u riep Allahu Akbar. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: O Salman, heb jij dit ook gezien? Waarop hij antwoordde: Ja, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik heb het ook gezien. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: Toen de lichtflits voor het eerst kwam, kreeg ik de paleizen van Al-Hira en de Khosrows te zien. En Gabriel vertelde mij dat mijn volk hen zou veroveren. In de tweede lichtflits kreeg ik de roodstenen paleizen van de Romeinse landen te zien. En Gabriel vertelde mij dat mijn volk hen zou veroveren. Bij de derde flits werden mij de paleizen van Sanaa getoond. En Gabriel vertelde mij dat mijn volk hen gevangen zou nemen. Verheug u daarom over dit goede nieuws. Iedereen riep: alle lof behoort aan Allah. Alhamdulillah, dit is een ware belofte. Allah de Almachtige heeft ons het nieuws van zijn hulp gegeven na onze moeilijke tijden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam begon de kenmerken van de paleizen van Perzië aan Hazrat Salman radiyallahu ta'ala anhu te vertellen. Dus Hazrat Salman zei: de boodschapper van Allah heeft de waarheid gesproken. Dit is inderdaad de beschrijving ervan. Dat wil zeggen, Hazrat Salman Farsi bevestigde dat wat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei de juiste beschrijving was. Hij zei: ik getuig dat u de boodschapper van Allah bent. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: O Salman, Allah de Almachtige zal de overwinningen na mij schenken. Syrië zal veroverd worden en Heraklius zal vluchten naar het verste deel van zijn land. En jij zult over Syrië zegevieren. Niemand zal u kunnen tegenspreken of iets tegen u kunnen zeggen. En het oostelijke land zal ook veroverd worden. En Khosrows zal worden gedood. En er zal na hem geen Khosrows meer zijn die de troon zal bestijgen. Het staat in de geschiedenis geschreven dat, ondanks de omstandigheden van grote moeilijkheden, staat van hulpeloosheid en angst, deze buitengewone en toch schijnbaar onmogelijke blijde boodschap. Maar aan de andere kant begonnen de hypocrieten hierom te spotten. De hypocrieten beweerden: Mohammed sallallahu alaihi wasallam brengt jullie blijde tijdingen van het zien van forten helemaal van Yasrib tot Hira en het veroverd worden van de steden van Khosrows. En toch graven jullie een gracht om jezelf te redden. Je hebt niet eens de mogelijkheid om hier weg te gaan, om gehoor te geven aan de roep van de natuur. Deze opmerkingen van de hypocrieten destijds zijn door Allah de Almachtige genoemd in het volgende vers.
En toen de hypocrieten en zij in wier hart een ziekte was, zeiden: Allah en zijn boodschapper hebben ons niets anders beloofd dan een illusie. Maar toen zag iedereen dat binnen een paar jaar, tijdens het tijdperk van het kalifaat van Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar, al deze steden en paleizen werden veroverd. Dezelfde metgezellen die ooit in een staat van hulpeloosheid en in moeilijke omstandigheden verkeerden, werden nu de erfgenamen van deze paleizen. Hazrat Salman Farsi vertelde dat hij getuige was van al deze overwinningen. De verslagen met betrekking tot het breken van de stenen en getuigen zijn van de wonderen zijn genoemd door Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib op de volgende manier. In deze staat van tegenspoed en moeilijkheden, terwijl de gracht werd gegraven, werd een steen die gewoonweg weigerde te breken, opgegraven. De toestand van de metgezellen was dat ze flauw vielen door 3 dagen van aanhoudende hongersnood. Omdat ze deze taak niet konden volbrengen, kwamen ze uiteindelijk bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zeiden: er is 1 steen die niet gebroken kan worden. Destijds had de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook een steen op zijn maag gebonden vanwege de honger, maar hij ging er onmiddellijk heen op hun verzoek en hief een bijl op en sloeg op de steen in de naam van Allah. Toen ijzer op steen botste, vloog er een vonk over, waarop de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam luidkeels zei: Allahu Akbar, Allah is de grootste. Toen zei hij: mij zijn de sleutels van het koninkrijk van Syrië gegeven. Bij God, op dit moment aanschouw ik de paleizen van rode steen van Syrië. Door zijn slag was een deel van de steen enigszins verwijzeld. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hanteerde de bijl een tweede keer in de naam van Allah, wat opnieuw een vonk veroorzaakte, waarop de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: God is de grootste. Toen zei hij: deze keer heb ik de sleutels van Perzië gekregen en ik zie de witte paleizen van Madain. De rots was inmiddels voor een groot deel gebroken. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hanteerde de bijl nog een derde keer, wat resulteerde in een andere vonk. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: God is de grootste. Toen zei hij: nu heb ik de sleutels van Jemen gekregen. En bij God, op dit moment worden mij de poorten van Sanaa getoond. Uiteindelijk was de rots volledig gebroken. In een andere overlevering wordt verteld dat bij elke gelegenheid de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam luid de grootheid van God zou verkondigen. En bij het vragen van de metgezellen vertelde hij over zijn visioenen. Nadat deze tijdelijke belemmering was weggenomen, gingen de metgezellen weer aan het werk. Dit waren visioenen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Dus gedurende deze tijd van ellende had Allah de Almachtige een geest van hoop en vreugde geschapen onder de metgezellen door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam visioenen te tonen van de toekomstige overwinningen en de welvaart van de moslims. Maar blijkbaar waren destijds de omstandigheden zo moeilijk en ontberend dat bij het horen van deze beloften de hypocrieten van Medina de moslims bespotten door te zeggen: ze hebben niet eens de kracht om hun eigen huis te verlaten en ze dromen van de koninkrijken van Caesar en Khosrows. Maar in de ogen van God is het zo dat al deze gunsten bestemd waren voor de moslims. Daarom werden deze beloften op hun respectievelijke tijdstippen vervuld. Sommige werden vervuld in de laatste dagen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, terwijl de meeste vervuld werden in het tijdperk van zijn khulafa, zijn kalifen, en werden zo een bron van toenemende geloofsovertuiging en dankbaarheid onder moslims. Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu heeft hier ook over geschreven. Hij stelt: toen de gracht werd gegraven, werd er een rotsblok opgegraven dat niemand kon breken, ondanks alle inspanningen. De metgezellen informeerden de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hierover. En hij kwam zelf naar de plaats. Hij nam een houweel in zijn hand en sloeg met grote kracht op de rots. Toen de houweel de steen raakte, scheen er een licht en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam riep uit: Allahu Akbar. Toen sloeg hij opnieuw op de steen en opnieuw verscheen er een licht en hij zei: Allahu Akbar. Nogmaals sloeg hij voor de 3e keer en opnieuw scheen het licht en de steen brak. Op dat moment riep de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: Allahu Akbar. Hij antwoordde: er verscheen 3 keer een licht. Toen de steen met de houweel werd geslagen. En elke keer liet God mij een visioen zien van de toekomstige overwinningen van de islam. Bij het eerste licht werden mij de paleizen van Syrië en de keizer getoond, en de sleutels ervan werden mij gegeven. Met het tweede licht werden mij de witte paleizen van Madain getoond.
en de sleutels van het Perzische Rijk werden aan mij verleend. Met het derde licht werden mij de poorten van Sanaa getoond. En de sleutels van het koninkrijk Jemen werden aan mij gegeven. Heb daarom vertrouwen in de beloften van God. De vijand kan je op geen enkele manier kwaad doen. Onder de wonderen die in deze tijd plaatsvonden, had 1 betrekking op eten. Hoewel er veel wonderen met betrekking tot voedsel worden gemeld, wordt 1 bepaalde gebeurtenis op de volgende manier vermeld. Hazrat Jabir bin Abdullah bereidde voedsel en het werd overvloedig gezegend. De details van deze gebeurtenis zijn als volgt. Hazrat Jabir merkte op dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stenen aan zijn maag had vastgebonden vanwege de honger. En de metgezellen hadden al 3 dagen lang helemaal niets gegeten. Jabir vertelt, ik vroeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om toestemming om naar huis te gaan. En hij gaf mij toestemming. Toen ik thuis kwam, zei ik tegen mijn vrouw, ik kan de tekenen van honger op het gezicht van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet verdragen. Is er iets thuis? Ze antwoordde, we hebben maar ongeveer 1 sa, een oude Arabische maateenheid gelijk aan 2,5 tot 3 kilogram. Ze zei, we hebben maar ongeveer 1 sa van gerst en een jonge geit. Mijn vrouw bracht het gerecht met de kleine hoeveelheid gerst en ik slachtte de geit. Mijn vrouw maalde de gerst tot meel en ik deed het geitenvlees in een pan. Mijn vrouw zei toen, aangezien het eten beperkt is, informeer de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stilletjes, zodat ik niet voor hem en zijn metgezellen in verlegenheid word gebracht, als er te veel mensen komen en het eten op is. Jabir vertelt verder, ik ging naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en fluisterde, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, we hebben een beetje eten klaargemaakt. U en 1 of 2 anderen kunnen komen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kruiste zijn vingers met de mijne en vroeg, hoeveel eten heb je? Ik heb hem geïnformeerd over de hoeveelheid, waarop de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, dat is voldoende. En goed. Ga en zeg tegen je vrouw dat ze de pot niet van het vuur moet halen, of beginnen met het bakken van brood totdat ik er ben. Toen riep de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uit, o mensen van de gracht, Jabir heeft voedsel voor jullie bereid. Kom. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam leidde de weg en ik voelde zo'n overweldigende schaamte, waarvan alleen Allah de Almachtige op de hoogte was. Ik dacht bij mezelf, er zijn zoveel mensen gekomen. Hoe kunnen een kleine hoeveelheid gerst en een jonge geit volstaan? Bij God, wat zal dit een grote teleurstelling zijn? Toen ik thuis kwam bij mijn vrouw, heb ik haar de situatie uitgelegd, haar vertellend dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam alle muhajirin en Ansar met zich meebracht. Mijn vrouw antwoordde, goed gedaan. Heb ik je niet gezegd dat je de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stilletjes moest informeren? Jabir stelde haar gerust. Ik heb precies gedaan wat je zei. Toen vroeg ze, heb jij alle mensen uitgenodigd of heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen uitgenodigd? Jabir antwoordde, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft hen uitgenodigd. Hierop zei zijn vrouw, vol geloof en toewijding, dan hoef je je nergens zorgen over te maken. Allah en zijn boodschapper weten het beste. We hoeven ons geen zorgen meer te maken. Dit was het geloof van een vrouw die op dat moment zelfs haar man had overtroffen in geloof en oprechtheid. Jabir zegt, toen kwam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ons huis binnen en zei, je moet per 10 binnenkomen. Met andere woorden, hij verdeelde de mensen daar in groepen van 10. De vrouw van Jabir haalde het deeg tevoorschijn en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deed zijn speeksel erin en bad om zegeningen. Toen deed de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn speeksel in onze kookpot en bad om zegeningen, waarna hij ons instrueerde. Bak het brood, giet het eten en dek de pot af. Haal dan het brood uit de oven en dek de borden af. En dat is precies wat we deden. We zouden wat eten meenemen en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bedekte de pot en zou het dan weer onbedekken. En toen we naar binnen keken, realiseerden we ons dat de hoeveelheid van het eten niet in het minst was verminderd. We haalden het brood uit de oven en bedekten het, en dat is ook niet minder geworden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam brak het brood in stukken, legde er wat vlees op en biedt het aan zijn metgezellen aan, terwijl hij zei, eet. Toen een groep genoeg had gegeten, zou het vertrekken en de volgende groep sturen, totdat duizenden mensen dat voedsel hadden gegeten
en iedereen vertrok. En toch kookte onze pot nog steeds. En ons deeg bleef in dezelfde hoeveelheid. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: eet dit zelf en stuur het ook naar anderen, omdat deze mensen erg hongerig zijn. Dit incident is ook vastgelegd door Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib, die schrijft: bij deze gelegenheid merkte een trouwe metgezel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam genaamd Jabir bin Abdullah tekenen van zwakte en hongersnood op het gezicht van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en vroeg toestemming om even naar huis te gaan. Toen hij thuis kwam, zei Jabir tegen zijn vrouw: het lijkt erop dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in grote ontbering verkeert door de extreme honger. Heb je iets te eten? Ze antwoordde: ja, ik heb wat gerstmeel en een geit. Jabir zegt: ik heb de geit geslacht en kneedde het meel tot deeg. Toen zei ik tegen mijn vrouw: jij maakt het eten klaar, terwijl ik mij presenteer voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en hem vraag om langs te komen. Mijn vrouw zei: luister, maak me niet te schande. Het eten is heel weinig. Neem niet te veel mensen mee met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Jabir vertelt verder: ik ging en zei bijna fluisterend aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik heb wat vlees en gerstedeeg en heb mijn vrouw gevraagd om het eten te bereiden. Ik zou je willen vragen om met een paar metgezellen te komen en bij ons huis te eten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: hoeveel voedsel heb je? Ik heb aangegeven dat we zoveel hebben. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: het is genoeg. Toen wierp de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een blik om zich heen en riep met luide stem: o gezelschap van de Ansar en Muhajirin, kom mee. Jabir heeft ons uitgenodigd voor een maaltijd. Laten we gaan eten. Bij deze stem voegden ongeveer 1000 hongerige metgezellen zich bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf Jabir de opdracht: ga snel naar huis en vertel je vrouw dat totdat ik aankom, ze de kookpot niet van het vuur mag halen. En zij mag ook niet beginnen met het klaarmaken van het brood. Jabir haastte zich onmiddellijk naar huis en informeerde zijn vrouw. De arme dame werd buitengewoon bezorgd, omdat het eten slechts genoeg was voor een paar en omdat er een menigte mensen onderweg was. Had ze geen idee wat ze moest doen. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam echter arriveerde, bad hij heel kalm en zei: begin nu met het bakken van het brood. Hierna begon de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam langzaam het voedsel te verdelen. Jabir vertelt: ik zweer bij dat wezen in wiens hand mijn leven is, dat dit voedsel voor iedereen voldoende was en dat iedereen verzadigd werd. Onze pot kookte nog steeds en het deeg was nog niet helemaal op. Ik zal doorgaan met het noemen van details met betrekking tot de slag van de confederaties in de toekomst, als God het wil. Ik richt voortdurend aandacht tot gebeden. Besteed veel aandacht aan gebeden. Mogen Allah de Almachtige het geloof van de Ahmadis versterken, waar ze ook zijn, of het nu in Bangladesh, Pakistan of andere landen is. Mogen hij iedere Ahmadi beschermen tegen alle kwaad. Mogen hij de wereld beschermen tegen het vuur waar zij naartoe raast. Mogen Allah de Almachtige genadig zijn. Allah de Almachtige heeft macht over alle dingen. En als de wereld zich tot zelfhervorming wendt, dan kan Allah de Almachtige hen nog steeds van deze rampen redden. Mogen Allah de Almachtige hen verstand en begrip schenken. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر